Deze uitzending is mede mogelijk gemaakt door... Joetse, jatse, gekke, Franse, trek die luie schoen maar uit. Dit is wel je lekkerste van sangria met mayonaise, hoor. Veel lekkerder als frikandel speciaal, je sangria. Om nog in zijn boete kriegen, eten mossen. Sintermertes Vögel. Hey! Hele rood-wit kugelke. Hele blauw sterfte. Van je hoofd staat Sintermerten. Vandaag is Sintermerten, morgen Sinterkruikje. De komende jonge herten, die gaan nog niet een stuk. Houd je op het kurkje, Sinter met het kurkje. Houd, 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 en Sinters is het kou. Hoera, hoera, wat hebben de boeren een leven. Hoera, hoera, wat hebben de boeren een leven. En Mieke de roep, zodat de stoep en leek ter einde vliegen. En Mieke de roep, zodat de stoep en leek ter einde komt. Hoera, hoera, wat hebben de boeren een leven. Hoera, hoera, wat hebben de boeren een leven. Hey! Op die blauwe zoterdag, blauw, blauw, blauw. Wij die welke neus ik draag, blauw, blauw, blauw. Blauw voor mij, dat spreekt voor zich. Blauw, blauw, blauw. En met al dat blauw hier op den hoofd, weet ik dat ik geen blauwtje loop. Met vaste loven voor de deur, begin ik blauw in kleur. Dan ga ik hier op den blauwe zoterdag. Blauw, blauw, blauw. Zoekelen! Weet ik welke neus ik draag. Blauw, blauw, blauw. En blauw voor mij, dat spreekt voor zich. Blauw, blauw, blauw. En met al dat blauw hier op den hoofd, weet ik dat ik geen blauwtje loop. Met vaste loven voor de deur, begin ik blauw in kleur. Ja! Dankjewel jongens van de Spaarkas. Dankjewel Neutjesgang. Dames en heren, welkom, welkom op mijn blauwe zaterdag hier in mijn blauwe kroeg. Je zoekt net al het luchtje en dat was, ja, je weet wel. We hebben vandaag 2 toeschouwers meer als vorig jaar. Welkom. Hey! Er worden nog 3 mensen. Lekker zundje. Familie van Dikke, ja? Lekker weerke. Nee. Ik heb niet zo'n knappe in de familie. Oké. Maar fijn dat je ziet, de jongens van de Spaarkas hebben weer gezorgd voor een schitterend programma. Een schitterend Limburgs programma. We gaan vandaag lekker sjonkelen, lekker meezingen, lekker luisteren, lekker klappen, lekker bikken. Oh ja, bikken, als je wat de bikken wilt, neem de hoogste friet komt, deze op. Maar daar hebben ze de bonnenwagen voor gezet, hè. En daarom is ze bijna niet te vinden. En daarom vroegen ze mij, ik maak daar even reclame voor. Als je met allemaal even een frietje gaat halen, wachten we een keer. Ja. Ja. We gaan verder met het programma. Jongens, wat hebben we? Okido, Neutjesgang. Oké. Dames en heren, en hier op deze blauwe zaterdag. Jazeker. We hebben schitterend weer en alles is natuurlijk Okido. Kom. Ja.
op de stroot en in het plein. Door Labedijn en ander draakje door Rijn. En het café opent zijn deur. En de portier die zet zijn beste wijnkebeur. En boeten in den toer, ja, door draait de wereld door. Maar hij zet alles stil, wie is aan het snoeting zo. In dit café, hallo hallo, hij is een leven af van kom weer voor. In dit café, hallo hallo, de Christen Joie vivre, hey cadeau. In dit café is altijd show, met la muziek, de radio. In dit café, hallo hallo, is het leven nog ook hier. Oh, yeah. Kom maar. De kasteleinen. De kastelein, hij een beetje traag. En zijn beer, dat griep een beetje in eigen kraag. Zijn pilsken is toch niks te deur. En eerder veel, je heet bij een eindstreepkeur. En boeten in de toer, ja, door draait de wereld door. Maar hij staat alles stil, wie is aan het sloting zo. In dit café, hallo hallo, hij is een leven nog van kom weer voor. In dit café, hallo hallo, de Christen Joie vivre, hey cadeau. In dit café is altijd show, la muziek, de radio. In dit café, hallo hallo, is het leven nog ook hier. Ja. In dit café, geen caviar. Maar de knollen zijn niet altijd even gaar. Er van een tap en op de lat. De buurt besteld, er is van alles zat. En boeten in de toer, ja, door draait de wereld door. Maar hij staat alles stil, wie is aan het sloeting zo. In dit café, hallo hallo, hij is een leven af van kom weer voor. In dit café, hallo hallo, de Christen Joie vivre, hey cadeau. In dit café is altijd show, la muziek, de radio. In dit café, hallo hallo, is het leven nog ook hier. En boeten in den toer, ja, door draait de wereld door. Is het leven nog ook hier. En boeten in de toer, ja, door draait de wereld door. Is het leven nog ook hier. Ja! Liedjesgang van nu de show van afgelopen jaar Okido en onder begeleiding van Wim, Rien, Pieter en Pieter! Het zit er al redelijk in, vind ik. Het begint te komen. Wilt gij dat ook? Ik heb nog... Nee. Oh, dat is wel echt. Oh. Op de blauwe luipbal. En we hebben een meedoen. We laten op de blauwe luipbal. Kijk eens aan, is tijd al geloofd. Kijk eens aan, is tijd al geloofd. Een paar jaar geleden, het zal een jaar of 8, 9 geleden zien, waren die collega kastelein in Voerendaal. En daar ben ik met 2 blauwe ogen en een blauwe neus naar boven gegaan. En deze man werd er meer van. Huub Stassen! Als toch geen op me aan durft te komen, dan kan ik het gebed wel goed doen. Hè. Ja, te laat. Prachtig dat ik hier helemaal vanuit Zuid-Limburg mag optreden in, hoe ben ik hier? Venlo. En dat ik voor het optreden €850 kreeg. Dat vind ik meegenomen. Ik ben al 2 dagen op kosten van de organisatie in Venlo. Moet ik zeggen, hartstikke gezellig. En ik ben gistermiddag nog wat door het centrum heen gelopen. Ben ik nog bij een Vodafone winkel naar binnen gelopen. Ik zeg tegen de verkoper, ik had hier een adventkalender uit 1968.
De idioot zet up, zeg ze nog allemaal. Ik zeg alleen de van 68 niet. Ja. Dat is al mijn tweede optreden vandaag, want ik had net nog een optreden in de Maaspoort, samen met de Tokkies. En ik zeg nog tegen mevrouw Tokkie, ik zeg volgens mij zit je wel 75 kilo afgevallen, nog helemaal zo schoon strak in het vel. Ik zeg, wat heb je ervoor gedaan? Warm water gedronken of een kiwi-dieet of ik de maagband laten inzetten? Nee, zegt ze, ik heb het spiraatje laten ontkalken. Zuid-Limburgs niveau, hè? Geweldig. Nee, ik ben hier op uitnodiging van de organisatie al 2 dagen, dat had ik net al verteld, in Venlo. En ik ben samen met mijn schoonmoeder, zeg eens die schoonmoeder of zeg eens schoonmam. Ik ben mijn schoonmoeder bij Van der Valk overnacht. Ik heb een schat van een schoonmam, echt waar. Ze is niet zo groot, ze gaat tot hier. Mijn schoonmam die had één probleem, hè. We zitten daar bij Van der Valk, maar mijn schoonmam die kan niet netjes eten. Die kan echt niet netjes eten, want die soep die komt eraan bij Van der Valk. En mijn schoonmoeder die begint al te lepelen aan die soep en de hele soep voor de trui heer. Ik zeg, mam, dat het verrekt voor zijn met ons tweeën, we maken er gezellig een dag ervan. Nou, die pudding bij Van der Valk met die kierstrop, die komt aan en mijn schoonmam die begint weer te lepelen aan de pudding en de ganse pudding over de trui heer. Ik zeg, mam, dat het verrekt voor zijn met ons tweeën, we maken gewoon een gezellig een dag ervan. Ja, mijn jong zegt, ik zie hoe je werkt. Ik zeg, je hebt zijn trui ook nog vol. Ja, de schoonmoeder had het altijd gedaan natuurlijk, hè. Het is dat ik hier de jongens van de organisatie ontzettend groot ken. Dan is morgen helemaal niet gekomen. Echt niet, want ik heb de hele week liggen te ergeren aan mijn dochter. Ongelooflijk. Had het er 16 en zo liggen te zaniken en te zeuren en te cijferen van pap, ik wil een peert, pap, ik wil een peert. Is het 17 geworden, kom het heen met een ezel. Leuk, hè? Ja. Mag ik je voorstellen aan het orkest van vandaag, de Jostie Band. Die vragen me hier nooit meer, dat weet ik zeker. Maar goed, de organisatie had me gevraagd voor €1500 wat te vertellen over de bokser. En dan kan ik u vertellen, beste mensen van Venlo. Het bokser, dat ben ik geworden bij ons in Voerendaal op de braderie. Daar stond het promotieteam van ons Rooms-Katholieke Boks- en Inspanningsvereniging Vergemeen tussen de heuren. Ach, je kent die meisjes wel, met zijn bodywarmer en zijn blonde paarden staat door de patch heer geruid. Zet ze shop tegen mij, heer, mogen wij u lid maken? En ik wist helemaal niet dat de knobbel kapot was. Boksen zeg ik, voetballen is mijn sport. Ik ben een echte Roda JC-fan. Dat zie ik ze, het zwarte nak, geel tang. Maar meneer zet het hier op alles met om bokser te weren. Ik zeg, en hè? Ja, je zit mager, dus lastig te raken. Klein, bukken hoofd niet en het belangrijkste, je hebt klein oren, dat is lastig om het te bieden. Op boksen zit het, daar heb je gedaan, daar word je er nog slimmer van. Ik zeg, en hè? Ja, jou zei dat ze nog 1 keer goed geraakt hebben, stort je nooit meer met de boel vol tank. Dat is een beetje lastiger, hè? Maar goed, voor mijn eerste wedstrijd moest ik nog medisch gekeurd worden. Ik zeg nog tegen de dokter, ik zeg, is dat niet gevaarlijk boksen? Nee, zegt hij, dat is niet zo gevaarlijk als skiën boeten de piste. Trouwens, dit wordt een experiment, hoor. Trouwens, dat noem ik met, de dokter zegt, ik zeg, is dat niet gevaarlijk voor de hersenen dan, dat boksen? Welke zit er? Maar wie goedgekeurd wordt, vroeg bij de aanstaande trainer direct wanneer kind ze voor de eerste keer komen trainen. Ik zeg, vanavond, maar als dreigend kom ik vanmiddag. Nou, echt erin, en begon de man me meteen uit te vragen. Wat wist u eigenlijk van boksen zitten?
Ik zeg eigenlijk alles, als kind zo, ik al midden erin. En mijn ma die zag ik gewoon, hoe is het dan, de kleine boksenboom? Oh, die had ik beter gaat meer te eten kunnen geven zitten trainen, dan was je nog het groter geweest. Ik zeg, pas op jongen, pas op. Mijn mam die zag vroeger immer, Menke, wens toe groot bent, dan ga te werken. Kom zitten trainen, dan laat ik eens de ring, zie je. Ik wist helemaal niet dat de man verloofd was. Dan hebben ze de ring met heuk, veer. En boven je keer ook 3 lampen. Maar ja, die zag ik pas wie ik op mijn rug loop. We zitten nog gang eerst maar eens 1,5 uur tegen de zak aanhouden. Ja, en ik kende dat man helemaal niet. Ik zeg, ik hou dit keer als ik met kalken oplossen. Maar hoe ze als bokser ook overal aan moest denken, hè? De dekking, een vuil bewegen, kieken, blijven kieken. Ja, en die 3 delen die huren bij elkaar. Want ik heb dus de dekking opzien door om beter te kunnen kieken. En vlak daarna kon ze me niet meer bewegen. Maar goed, voor de eerste wedstrijd had ik toch al 14 schaduwpartijen gebokst. En maar één verloren. Ja, dat was bij de grote stroomstoring van 1984. Ja, dan zullen de slecht niet aankomen. Hè. Maar toch was ik nerveus voor de eerste wedstrijd. Hè. Nerveus. In de kleedkamer al, tussen de lauwerkransen. Ik had het niet meer. Op de ene stond de hulde aan de kampioen. En op de andere met oprechte deelneming. Dat was ik van de buurtvereniging. Dan gaat met een eerste officiële wedstrijd met publiek, dat was op woensdag. Gehaktdag. Het was op de open kampioenschappen van Noord-Frankrijk en een klein stukje van België. Met een tegenstander, dat was een voormalige elektrieker. Jean-Marie Ampère. Nou, beste mensen, die komt de ring in, hè, dat was nog een stuk zenuwachtiger als mij. Die sprong van links naar rechts en links en rechts. Nou, ik had tenminste 10 maal van een dikke kop gehouden. Als ze stil wil blijven staan. Maar ja, dan sloeg ik hem er neer. Ja, dan komen de mensen in het vuur. Begon net te schreeuwen. Lafaard, Lafaard. Ik zeg, nee. Dan zit ik kom achter de scheidsrechter uit. Nou, ik denk met het mot. Nou, dat komt op mij aan, hè. Nou, ik denk, dat is een stoot uit de grek op die gezicht. Dus ik zeg tegen de scheidsrechter, houd me hem eens even vast. Maar dan moet hij hem niet zo goed hebben vastgehouden. Want toen ik hem in wou verkopen, hè, holt hij uit. En wat meent Gier in Venlo wat hij uitholde? Wat meent Gier wat hij uitholde? Een uppercut. Een uppercut. Ja, en ik had zo'n ding nog nooit gezien, hè. Maar ja, de trainer had ik die ook nooit laten kijken. Ik word er helemaal lyrisch van, zeg. Ik dacht meteen, ik zie een ster. En vlak daarna sterren stralen overal, hè. Ik was zeer te neergeslagen. Scheidsrechter de bie begint hij te tellen. 1, 2, 3, 4. Rupt zo'n heel oud vrouwke achter uit de zaal. Scheidsrechter, bij hem kunt je tellen tot 100. Daar staat van zijn leven in op, dan ken ik goed de Veolia-bus. Toen ik de afloop aan de beademing loog, vroeg ik aan mijn trainer. Wie was het? Oh, zetten hebben ze niks gemist. Jean-Marie had gewonnen met 30 punten verschil. Dit was geen boksen, jong. Dit was een rituele slachting. Menke wat zuster droet. Je kunt beter de eerste 14 dagen in de fotoalbum kijken in plaats van in de spiegel. Nou, ik kijk de dag erna in de spiegel. Ik denk bij mezelf, jong, ik ken dich niet, maar ik moet ik scheren. Het is nog vroeg, hè? Bij de tweede wedstrijd, dat was trouwens weer een jaar later, dat was weer op de Open Kampioenschappen van Noord-Frankrijk en een klein stukje van België. Jean-Marie de won weer. Weer 30 punten verschil. Ik zeg tegen mijn ex-trainer. Nou, daar hadden de jongen nog niks bij geleerd. Maar wie ik toen thuis kwam, heb ik eerst maar eens de handdoek naar binnen gegooid. Ik ken mijn vrouw ruiken dat ik het ben. Trouwens, mijn vrouw die heb ik op het boksen leren kennen. Die viel op mijn blauwe ogen. En we hebben ene jongen, gek werk van hem.
Altijd als de huiswerk zit te maken, begint de hel op te tillen. En dan wat je dan weet, hè. Dan zegt mijn vrouw, dan moest hij altijd het werk met op huis aannemen. En dan die ronde missen bij dat boksen, hè. Kijk, bij wielrennen nemen ze dat derailleur dellen. Zo'n ronde mis, met zo'n burtje 12, nou die was zeker al 21, hoor. Toen ze wegloopt, zag ik nog net dat ze de Rooms-Katholieke BH omhoog. In de 10 nog ingezegend door bisschop Gijzen, dat kent je wel, hè. De Niesheilige. Waar de Rooms-Katholieke BH met zijn mensen, dat kenmerkt zich door het volgende. Dan maakt ze van achter op en dan vallen er vuren 2 op de knieën. Ja, die mevrouw zit het vuur, zeg. Het is natuurlijk prachtig dat ik hier vandaag in Venlo mag optreden in een bijzondere ambiance. Ik ben al veel gewend, maar dit is heel speciaal ook voor mij. Eén groot feest natuurlijk. Maar ik wil ook niet onthouden dat we deze week bij ons in de familie ook een schitterend mooi feest hadden. Mijn opa en oma worden 50 jaar getrouwd. Dank u wel, dank u wel. We hadden nog een tent opgezet op het balkon en wat plaatselijke artiesten uitgehuurd. Joe Cocker, Phil Collins, Tije Marij. André Hazes had afgebeld en heb ik opa en oma nog naar huis gebracht. En hoorde ik nog net wie oma tegen opa zag, zullen we nog een keer doen wie 50 jaar geleden. Hierop zit opa weer kapot meug voor die kou shot en de Jägermeister en die bruutjes die gaan slopen. Nee, zit oma, verdomme nog een keer wie 50 jaar geleden. En wie wordt dat dan, zit opa. Ja, zit opa, dan oma, dan spelen we nog een keer doktertje. Is goed, zit opa, dan zit ik mijn half uur in de wachtkamer. Leuk, hè? Voor de mensen die... ik zelf kom uit Voerendaal. Voor de mensen die dadelijk richting Tegelen moeten, heb ik eventjes een heel goed... misschien wat later in de middag ook. Want in Tegelen is op het moment een laserguncontrole. Dan kan ik even een laserguncontrole in Tegelen. Ik moet dat vanmorgen ook aanhouden. De agent zit nog tegen me, Guub zegt, hier in Tegelen is het 50 km per uur, geen 150. Ik zeg, meneer de processenwerker, schreef ik de bon uit, ik moet naar Venlo, daar zitten 7000 man aan mij te wachten. Er zitten maar niet zo de grote mondmenken zitten, waar bist u eigenlijk van beroep? Ik zeg, nou dat kan ik niet zeggen, ik ben eigenlijk arts. Gespecialiseerd zit. Ik zeg, wat had je gedacht? Ze zitten, wat is die specialisatie dan? Ik zeg, nou dat klinkt een beetje vreemd, maar ik ben eigenlijk penisvergroter. Maar zitten, daar ben ik geïnteresseerd. Ze zitten, tot wie groot heb je die al gemaakt? Ik zeg, die nou hebben we van de overheid al gemaakt tot 1,80 meter. Wat moest ze daar dan met zitten? Ik zeg, die zitten voor een tegel langs de weg met een lasergun. Ik ga voor zo'n optreden wie dit die vandaag in Venlo. God, ik ben altijd in Voerendaal ontzettend voorbereiden. En ik bedoel, mensen voor zo'n massa mensen steeds moesten er ook een beetje goed uitzien. Daarom ben ik ook al een paar dagen bezig met een whisky-dieet. Met een dieet, een whisky-dieet ben ik mee bezig. Ik ben al 4 dagen kwijt nu. En... Gewoon net ergens te begrepen ze het helemaal niet, maar dat mag niet. En dan ga ik altijd voor zo'n optreden wie dit die... Ik ga bij ons in Voerendaal een stuk trimmen. Zo'n 200-300 meter. En dat is dat ik de organisatie een beetje goed ken, maar ik sta niet werkelijk met gemengde gevoelens. Ik kom terug van het trimmen, beste mensen van Venlo en omgeving. Ik wil me gaan douchen, op de trap op naar boven. Door de slaapkamerdeur open, ik door mijn vrouw in bed met een van mijn beste vriend. Ze hebben me de stoppen doorgeslagen, heb ik een van mijn beste pistolen gepakt. Dan heb ik de jongste van de wereld afgeschoten. Dan zet mijn vrouw nog menke en toe zo durken, zelfs ze nog een vriend meer over. Leef vastelavondsvierders. Het was mijn laatste optreden van het seizoen en wellicht ook het meest memorabel. Ik vond het geweldig dat ik hier mogen optreden. En als je me genoeg met die 500-600 man die inmiddels al hier stond, zou het vragen, hè? Even heel serieus. Even onder elkaar. Hupo zou ze nu vanmiddag of vanmorgen het liefste zo eens opgetreden willen hebben. In het MEC, in Maastricht, 3000 mensen, 2500 euro gage. Of hier op het buitenpodium in Venlo, 25 gulden en dan gaat kou shottel. Dan moet je me echt geloven. En dat meen ik goed de grond van mijn Zuid-Limburgs vastelavondshart. Juist. Dat ik toch verrek hier naar het bek word gegaan. Dank u wel.
Mijn naam is Huub Stassen, ik kom uit Kunder bij Voerendaal. Mijn motto, beste lui, dat is één dag niet gelachen. Dat is één dag niet geleefd. Blijf allemaal gezond en geniet van het leven. Want onderzoeken hebben aangetoond, en het is zelfs statistisch bewezen, dat ze langer dood is als dat ze leeft. Dank u wel. Dames en heren, Huub Stassen. Zonder goeie hebben we. Zonder goeie hebben we nog nooit gehad. In 1998 is hij buurtkampioen geweest. En ik hoop dat we hem nog heel dik als buurtkampioen tegenkomen, vooral hier op de bühne. Maar van de kleppen van die boordjes is er, of van die tikken tegen die hersens, toch wat fout gegaan. Want ik heb ze niet geslopen bij Van der Valk, maar dat was bij Wilhelmina. En die steetteken was op Hongsweg een steetteken, maar wel kokkie om zelf deze gebukte. Huub Stassen, fijn dat ze hier was, kleppen goed. Ik heb vanmorgen met hem ontbeten 150 eieren en nu gaat hij erin gegeten. Dank u wel. En hier, Huub Stassen uit Voerendaal. Fijn dat we lopen, hè. Blauwe luipop, wie hebben we dan door? Wie loopt er op de blauwe luipop? Kijk eens aan, heeft hij al klo. Kijk eens aan, heeft hij al klo. Hey, ik herkende zich meer geliefd uit Hoos. Het mijn befaamde duo van Hoos. En Hey. En goedemiddag allemaal. Ja, in Horst aan de Maas is het tegenwoordig. Zeggen we als we ergens komen, we zijn allemaal leuke mensen, zeggen we altijd gewoon hoi. Ja, kijk, zo willen we dat huren. En ja, Venlo blijft toch altijd een beetje speciaal. We moeten ook zeggen, dit is vandaag geweldig weer voor VVV. Jazeker, dit is geweldig weer voor VVV. Maar de afgelopen paar dagen is het niet zo geweldig weer geweest, want het hoeft maar een paar dagen te regenen en de Maas die stiel weer horen dan VVV. Ja. We hebben van de andere kant, we hebben toch wel een warm hart voor VVV en we volgen het ook een beetje op de voet. En we moeten zeggen, ja, VVV wordt toch een beetje internationaal tegenwoordig, internationaler qua speulers, hè. Maar van de andere kant wordt het op die manier ook weer wat echter VVV. Ik bedoel, ze hebben nou één Japaner en wat Nigerianen. En zo werden het weer langzaam maar zeker weer echt de geel-zwarte. Ja, nog een paar Nigerianen erbij, ze kunnen weer spelen in de kraal. Nee, maar even naar een andere sport. Matt, ik zei de les, die nog steeds meer mensen met een tas met allemaal van die kromme stukken. Ja, en dan bedoel ik een hockeytas. Nee, een tas met 13 stukken in. Een golftas. En een golftas. Heb je niet, hè? Hockey. De directeur en de dokter, jawel, die gaan vaker naar de baan, een balletje slaan. Ze doen niet meer aan tennis, dat is te ordinair. Nee, ze spelen golf, zo zien ze weer elitair. De gewone man slaat nooit een hole in one, al is hij het van plan. Hij zou niet weten waarvan. Want hoe kleiner de bal, des te groter de kwal. En maar een heel klein percentage komt er door de ballotage. Ja, ja. De trui om de schouders, quasi nonchalant. Ze dragen een blazer in het clubrestaurant. Dat huurt zo bij de code van establishment. Het is met andere woorden gewoon een ballentent. Hij is nooit te zien, de gewone man. Daar op de green, Nooit een hole in one. ja heel misschien.
op een maaimachine. Want hoe kleiner de bal, ja, des te groter de kwal. En de echte golfballen zien die ruutjesbox gevallen. Ah. Ja goed, maar er was ook één golfer die de afgelopen jaren behuurlijk in het neus is geweest. Ja, Tiger. Ja, je kent hem wel, hè? Tiger Woods. Tiger Woods, dat was de golfer, die had je ook een liefdesleven als een golfbaan. 18 holes. Elk stadje een ander, ja. En trouwens, VVV kan zich eigenlijk wel echt een voorbeeld nemen aan W3, hè. Die hebben tenminste 3 keer op rij gewonnen. Ja, en als je dan tegenwoordig zeg maar lekker in een eigen luie stoel zit of op de bank en je hebt heel toevallig de afstandsbediening weer te bemachtigen. Heerlijke kunst. En je ziet zo aan het zappen langs allemaal die zenders en kanalen, dan heb je kans dat je tussen allerlei zaken... Wat hebben we nog, Mat? Voice, Kids. Oh ja, The Bold and the Beautiful. Ja, dacht ik. Ja, en tussen de voetbalwedstrijden en de reclames door komt er nog eens heel af en toe uit bij een echt televisieprogramma. Maar ja, we komen er in een Oslandje bij uit? Meestal bij een medisch programma. Maar daarin kun je wel één ding vaststellen. Met de moderne operatietechnieken van tegenwoordig is alles mogelijk. Je gaat bijvoorbeeld als vrouw de operatiekamer op en je komt er als man vanaf. Ja, klaar is Kees. Ja, andersom is ook mogelijk. Kees is klaar. En voor de kleinere veranderingen is er met name voor de dames de zogenaamde cosmetische of plastische chirurgie. Dus dames, zie er niet meer tevreden met olivenleien. Vul de oude kneus en tweede keus. Dan lotte die in een ander verneeën. De oeren, de kin of de neus. Want als die wangen gaan hangen en met de borsten durfden in dat binnendorm. En ook de billen verschillen, wat een moord of 10 met vroegere vorm. Dan wordt het tijd, hoog tijd, voor een facelift of figuurcorrectie. En dat vulde alweer sexy, met mutje fertig in confectie. Als je het goed kunt betalen, kunt je uiterlijk vanzelf bepalen. Dat doen ze in chique klinieken, waar een chirurg deze rekening spekt. Oh, het vel over de oren trekt. Maar dat voor jongen komt in feite hierop neer. Het eindresultaat is een alde doos met neepapier. Ja mensen, er was maar ruimte voor 2 liedjes, maar we plekken er altijd 1 klein liedje erachteraan. Want daarin zit ons motto voor de vastelovend. Misschien een motto voor iedereen. 2 en 3 en 4. De mensen niet praktiseren, bekijk het leven van de blije kant. Men moet het kwaad met het gooien nemen, want geluk heeft me niet in de hand. Mensen, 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 niet praktiseren. Al hier het schemel en is het leven zoer. Zolang de wereld draait is 1 ding zeker. Vandaag of morgen brukt de zon weer door. Zolang de wereld draait is 1 ding zeker. Vandaag of morgen brukt de zon weer door. Bedankt. Dank u wel. En fijne vastelovend. Dames en heren, professor humoris causa Mat Kramer, professor humoris causus Wim Hendricks, oftewel Ummenum uit Hoors. Drink erin voor de gezondheid en op de vastelovend. En mijn dochter zei altijd, wie gutter de bel, wie rieken de vriend. En we roepen dan, dank je. En...
beetje, zonneetje. De schat is toch maar 3. Dames en heren, ze hebben donderdag nog 3 dag gehad. Ze hebben alle kroegen en blieren gehad, die 2 niet onder een trein gekomen. Hier zijn de hommelen zusjes. Dank u. Wij zijn de Hommelschoolzusjes. En je hoeft niet in het bukske te kijken, want de liedjes van ons stonden niet in het bukske. Naar een broncafé, daar drinken wij een tasje thee. De overnacht is zuurscheer en zet geliefd 3 glasjes neer. Drinken rum en Coca-Cola en zingen ja la la la. We dansen de cha-cha-cha, de kringelrup caramba. Dat eerste glas is goed gegaan, op een mijn kinderen weet ik zo. We trekken lekker aan de bel, en rundje voor het ganse stel. Drinken rum en Coca-Cola, zingen ja la la la. Dansen de cha-cha-cha, kringelrup caramba. We zoelen hier en dansen gewoon, met jongsters op de danspersoon. Swingen, dat maakt ons zo blij, hoe de shoebox klinkt deze melodie. Drinken rum en Coca-Cola, zingen ja la la la. Dansen de cha-cha-cha, kringelrup caramba. Door kumpen langzaam op me af. Ik voel me gruutje op dat is gaaf. We zweten samen in het rond. Een kusje kreeg ik op de mond. Drinken rum en Coca-Cola, zingen ja la la la. Dansen de cha-cha-cha, kringelrup caramba. De klok die tikt maar verder door. Oh jij hier is al 12 voor. Ik weet ik moet nog hoesten gaan. We lopen in de volle mond. Drinken rum en Coca-Cola, zingen ja la la la. Dansen de cha-cha-cha, kringelrup caramba. Coca-Cola, rum en Coca-Cola, rum en Coca-Cola, la la. Hey! Dat is wel tof, hè? Dankjewel. Tof, hè? Dat is top, hè? Kent je nog een? Kennen we nog degene? Ja, dood nog een voor ons of niet? Ja. Ja, zullen wij dat doen? Oké. Wie mag mij? Neemt je mij mee? Vroeger, de Alden Dixie. Alden Dixie. Van Alden Dixie. Wie we nog Dixie dansten. Daar gaan we naartoe. Die zien voorbij, maar die muziek heeft nooit weg, die bleef ons bij. Met vasteloven, met Hugo, was die Dixie melodie dan achterna. Met de eigen streken, door een leuke tent, hoe wij dan swingen op de Alden Dixieland. Die schoenen jongen, die zien voorbij, maar die muziek heeft nooit weg, die bleef ons bij.
Het was met vaste loven, die flesje aan de maas. Koos speelde mee een bijntje, de wassen in het glas. Die speelde een dictie en het een ik toch zo'n deuk. Wie ons wat bij mam en dansen, ze dansen door de jeugd. Die senioren, die zien voorbij. Maar de muziek kijkt nooit zo weg, heeft ons mee. Net was geloven, net duurt ik op. Was die dictie melodie dan achterop. Net erbij gestreken, nog een leuke dans. Hoe we dan swingen op den oude Dixieland. Die schoene jongen, die zien we mee. Maar die muziek kijkt nooit zo weg, neem ons mee. Nu kies ze toch eens dansen, nu zie ze toch eens schoon. Als ik die zo zit vieren, kan ik niet blijven staan. Dus pak ik weer mijn erken en maak met niks een draai. Toen zie die nog eens kijken, maar zelf net als mij. Die dictioren, die zien we mee. Maar die muziek kijkt nooit zo weg, neemt die ons mee. Net wat geloven, net duurt ik op. Die dictie melodie dan achterop. Net bij gestreken door een leuke dans. Hoe we dan zingen op den oude Dixieland. Die schoene jongen, die zien we mee. Maar die muziek kijkt nooit zo weg, neemt die ons mee. Geweldig, hè? Evelien. Mieke. Rizie. En natuurlijk Hermke. Dames, de homoschoolzusjes. Dames, ik vind het, om eerlijk te zeggen, homoschoolzusjes. Ja, netjes, ik vind het een beetje een pikante naam. Of leed het een mix? Waar komt de naam vanaf? Oh, het onweer. Wist je dat? Wie doen ze in felle onweer? Boem, hè? Ja, boem. En dan blijf ik dat homoschool. Fijn dat je hier werd. Klap dat nou leeg of moet je geen alcohol drinken? Ja, klap eind weer. Er zit toch geen alcohol in, joh? De tekst was maar een kiek-act, hè? Oh, ik hoor net van de regie, het was een kiek-act. We hebben alleen de achterkant gezien. Dames, fijne vastelovend namens ons allemaal. Zo'n paar mooie benen hebben we nog niet gehad. Yep. Hè? Even Dag samen, er zijn er weer twee bijgekomen. Fijn dat je hier ziet. Ja, begin maar. Oké. Laten op de blauwe luiper. Wie hebben we dan door? Is dat? Wie laten op de blauwe luiper. Kijk eens aan, ze stond al kloog. Kijk eens aan, ze stond al kloog. Ja! Weet je wie dit is? Wie is dit? Schraal wie? Lang leven Schrapietjes! Dames en heren, Schraar is natuurlijk niet alleen gekomen, maar hij is een groot gedeelte van mensenkinderen. Een heel groot gedeelte. Heel groot gedeelte. Dames en heren, God genieten van Schraar en mensenkinderen. Hallo.
Goedemiddag, dames en heren. Ik kan nog wel vertellen dat het hey, op de bühne een beetje een chaos is, maar dat zit je aan Van kan ook wel. Ik ben het hier, ik ben het. Jacco heeft zich vandaag een nieuwe koep. Ja, wij moeten een beetje aan, kent je de nieuwe actieheld Vin Diesel, kent je daar moeten we een beetje aan denken. Wat betreft de bovenkant dan. We zien gerust dat wij een paar liedjes kunnen doen met... ik heb ook een nieuwe hoorde op jou, we zien allemaal helemaal in een nieuw. We zien eergisteren al met Schapen Gos in Panningen, dat was hartstikke fijn. Lekker dat we hier zien vandaag. Meetjes uit Panningen. Meetjes uit Venlo. Dat zien we er toch meer. Meetjes uit Tegelen. Hey, van de Westroet Blierik. Dat dacht ik al. En de rest van Limburg zal ook wel langzamerhand vertegenwoordigd zien. We beginnen met een liedje uit 1937. En mijn meentje. En ja, oh god, ja. En laten we niet al te veel al horen, want we hebben maar 3 liedjes. Dan gaan we weer. Och aan, och aan, och aan. Kom. Ann was een aardig meisje, opgeruimd en content. Denk eens wie een roze bleekje, Jean een flinke vent. En Ann vroeg dan ook iedereen, zelfs groot en klein. Zelfs groot en klein, Ann is die Frierieke dan. Of zult ze trouwen gaan? Ann, Ann. Wie schijnt het toch met Jean? Heel hij nog vuur van dik. Och Ann, vertel het me. Och Ann, vertel het wat. Hey, oh, de zwart. Hey, oh, de zwart. Och Ann, vertel eens wat van die liefste schat. Als het was 8:45, vader zoet in de proos, ging Jean vaste stegen, boodschap die Gennenhoos. Moeder stook aan een dikke voet, kwam laat naar huis, kwam laat naar huis. Vader zag aan, kom dicht en zweet, zit dicht en even zweet. Och, Ann, wie rijdt het toch met Jean? Wil hij nog vuur van dicht? Och, Ann, vertel het me. Och, Ann, vertel het wat. Hey, oh, ze wat. Hey, oh, ze wat. Och, Ann, vertel eens wat van die liefste schat. Nog een beetje, weet ik zoveel heet. Zet een dientje bedje en liet zich stiekem neer. Zutjes zingen ze onverwacht. De koedeljacht, de koedeljacht. De zusters hangen al bijeen. Dit wonderschoene refrein. Och Ann, wie gijt het toch met Jean? Wil hij nog uur van dicht? Och Ann, vertel het niet. Och Ann, vertel het wat. Hey, oh, de schat. Hey, oh, de schat. Och Ann, vertel eens wat van die liefste schat.
Doen we nog een liedje, jongens? En meetjes? De 2 eenzamen. Neven en teken langs de Maas, zoten ze meetje in het gras. Zo mooi, zo mooi, zo mooi dat meetje was. Maar ook het had toch zo'n verdriet, want en het liefste had het niet zo mooi, zo mooi, zo mooi klonk door zijn lied. En ik ben zo eenzaam en ik voel me zo verloren. Ik heb ook niemand om en samen mee te praten. Ik ben toch zo treurig, zo misleid, zo ongeraakt. Want ik weer zo geer en ik had zo geer gekund. Ik ben toch zo treurig, zo misleid, zo ongeraakt. Want ik weer zo geer en ik had zo geer gekust. Ja, in dat zonneke langs die Maas vond ik dat bloemke in het gras. Zo mooi, zo mooi, zo mooi dat bloemke was. Ik voelde toen een groot verdriet. Bloemkes kon plukken, meugde ik niet. Zo mooi, zo mooi, zo mooi klonk toen mijn lied. En ik ben zo eenzaam en ik voel me zo verlaten. En ik heb ook niemand om en samen mee te praten. Ik ben toch zo droevig, zo misleid, zo ongeraakt. Want ik weer zo geer en ik had zo geer gekund. Zo droevig, zo misleid, zo ongeraakt. Want ik weer zo geer en ik had zo geer gekund. Och jonge, weet wel wie dat gij, als me de levensstaal verstijgt. Zo mooi, zo mooi, zo mooi die eenzaamheid. Geen van ons wij had nog verdriet. Wie of dat kwam, dat weet ik niet. Zo mooi, zo mooi, zo mooi klonk toen ons lied. En ik ben zo eenzaam en ik voel me zo verloren. En ik heb ook niemand een mens even mij te praten. Ik ben toch zo droevig, zo misleid, zo ongeraakt. Want ik weer zo geer en ik ga zo geer gekund. Ik ben toch zo droevig, zo misleid, zo ongeraakt. Want ik weer zo geer en ik had zo geer gekust. Ja, een beetje. Mogen we nog één liedje? Wat allerlaatste weer op nou dan. We zijn een struik.
Mag dat graag? Doen we er nog een? Ja, nog één. Dat dacht ik al. Mensen, kinderen willen mee. Wie den ooievaren vloog door de zomernacht en in ons stedje een weesje zoog, het het door wat gebracht. Wie de wiesvrouw toen dat klein aan zijn pand liet zien, sloeg te verwezen de handen eind en houden zich op de knie. Mensen, kinderpaar, een beetje, kijk eens heen om in de schat. Weggelopen van een kleedje, het schoonste kind van heel de stad. Kijk die ogen, zus die wangen, uit die horen baden niet. Ja, zo kan alleen een venloos met je zien. Wie dat meetje mundig wordt en al hekskes droog, wie zijn hertje met boemse hoor, als het een jongske zo. Toen heb ik mijn kans gewoord, veel gelukkig mij. Ik heb hem zijn hert en zijn hand gevraagd en ik kreeg ze ook allebei. Mensen, een beetje, die is helemaal in de schat. Weggelopen van een bleekje, schoonste kind van heel de stad. Kijk die ogen, die wangen, uit die horen, baard en ring. Ja, zo kan alleen een venloos met je zien. Zien wie u voor 50 jaar en het gouden paar stijgt voor ons deur de muziek dan kloor, harmonie van vaar. Als mijn vrouwke door dan stijgt, net wie ik zo grief. Keur ik zo goed en zo kwaad het gij, nog eenmaal die oude wie. Mensen, een beetje, kieren steen om in de schat. Weggelopen van dit kleedje, het schoonste kind van heel de stad. Kijk die ogen, zus die wangen, uit die horen waren. Ja, zo kan alleen een venloos met je zien. En nog maar zien met mij. Mensen, kinderen, wat een beetje kieken heen om in de schat. Weggelopen van een pleetje, schoonste kind van heel de stad. Kijk die ogen, zus die wangen, uit die horen baden lien. Ja, zo kan alleen een venloos met je zien. Ja, zo kan alleen een venloos met je zien. Dank je. Deze uitzending is mede mogelijk gemaakt door